De hele dag is het druk in het testcentrum in de oude leegstaande Squalle onder Ronne van Drachten. Om de 3 minuten een nieuwe afspraak. 3 mensen van de GGD nemen de tests aan die daarna opgestuurd worden naar het lab in Deventer. Van 1 juni aan mee elke keer komen en daar wordt flinke broek van maken. Het is elke dag wel wat wisselend. De ene dag zijn wat meer mensen inplant als de oren. Maar ja, we kunnen wel merken dat de mensen wel echt aanvragen doen. Dus we staan hier bijvoorbeeld ook echt de hele dag vol plant. Ja, de orenlocatie is iets minder vol plant. Maar het is ik maar correct welke plek komt van de mensen het beste uit. Kijk, makkelijk naar Lauwert of naar Drachten of naar Snits. Dus dat is wat verschillend, maar het rint wel goed terug. De test wordt maar een paar seconden. Een waterstaafje in de moelen en achter in de kiel en het is weer klaar. Het is kwad, maar noffelijk is het net. Ja, vervelend. Ja? Het is even noodzakelijk. Want waarom je het nodig? Omdat ik klachten heb van verkoudheid, hoesten, kibbelpijn. Ja, en dan toch maar even een zekerheid voor. Ja, ik werk in de zorg, dus dan moet ik vooral altijd bij lichte klachten gelijk testen. Dus dat heb ik gedaan nu. Na 48 uur is de uitslag binnen. Dan weet je of je corona hebt of net. En de groep die dat weten wil, is grut. Mensen die in de kinderopvang werken, maar ik bandjes die klachten hebben, die net naar de kinderopvang mooien. Omdat ze dus toch net zeker weten of ze corona hebben ja of nee. Dus die kom ik deel om te laten testen. Maar ja, eigenlijk overal wel bij hem. Ik heb mensen die hebben hooikoortsklachten. Normaal, nou toch wel, ja, is het net wat anders. Dus voor de zekerheid toch maar even een test laten doen. Om zeker te weten, is dit hooikoorts of is het wat anders. Ik heb continu een loopneus en het voelt vandaag wat anders dan alleen maar de hooikoorts die ik heb. Ja. Dus ik denk van, over 2 dagen ben ik weer met afspraken fysiek op een locatie. Ik wil van tevoren weten van, is het veilig?